In strijd om de mooiste hoen. Maar wat houdt dat precies in? Ik heb Bowie opjong voor de mooiste hond van Nederland. Het is een wedstrijd van landelijk, dus is eerst de mooiste van de gemeente uit. Daarna de koprenners die worden dan verlaten jureerd voor de mooiste van de provincie. In dit geval Friesland. Ja, en daarna dan proberen ze de nationale titel te halen. Hier is koprenner van de gemeente, van de Maat Friesland. Ja, en dan hopen we dat zo blijft. Dan krijgen we van een warm tussenstand. En dan is het, zie je dat er de heegste van alle gemeentes wordt. Ja, en dan is er koprenner van Friesland. Als Bowie koprenner wordt van Friesland, kunnen we voor de nationale titel gaan. Dan moet er vanwege de corona natuurlijk, daar zit iedereen mee, dan moet er een filmpje maken worden. Die wordt jureerd. Dus alle provinciewinnaars worden een filmpje van maken. En die gaat dan maar opgestuurd worden. Ja. Normaal doen ze het in Hilvarenbeek, dat is in Brabant. En dan neemt ze de hond mee en dan wordt er daar jureerd. Maar ja, het is een andere situatie. Om de titel te bereiken, wordt op een aantal dingen jureerd. Het mooie van de hond natuurlijk, maar het belangrijkste is contact met zijn baasjes, zeg maar. Ja, daar krijg je heel veel punten voor. Maar wat vindt eigenaar Henk zelfs nog zo mooi aan Bowie? Ja, dat weet ik niet. Dat is eigenlijk van daar in al zo. Het is een grote hond. Ja, hier wordt aan hier, maar hier is in mijn eigen is er nog steeds gewoon een liedshondje en een puppy, zeg maar. En gewoon heel lekker goed koken. Dat vind ik mooi.